Autocrossclub Het Veulen vierde afgelopen weekend haar 40-jarig jubileum. Het hele weekend lang was er voldoende vertier voor de crossliefhebbers. Dat betekent dat we op zaterdagmiddag een soort van recreatieve wedstrijd rijden in de jeugdklasse en de sprinters. En daarlangs de voorrondes voor de avondcross. Nou, de avondcross, u ziet hier nu de auto's achter ons klaarstaan. Ze hebben voorrondes gereden, ze zijn gekwalificeerd. En nu op dit moment, ja, over enkele minuten, dan gaan ze echt van start. 80 auto's hier in de baan en dan gaat het echt knallen. Dat is gewoon geweldig om te zien. Is iets wat dat zie je een keer of 5 in Limburg in een baan. Ja, dat wordt echt geweldig. Dat is een feest hier dadelijk. Dat moet je gezien hebben. Morgen hebben we de ASUZ-wedstrijden. Dat is een competitieverband. Dan rijden we vanaf 11 uur tot 's avonds 1 uur of 6 constant aan één stuk door. Een van de coureurs was Henry Rijntjes. Hij had zijn auto al goed voorbereid om zijn debuut te maken tijdens de nachtcross. De eerste keer dat ik nachtcross rijd, ik doe al wel 25 jaar fanatiek crossen, alleen nachtcross heb ik nog nooit gedaan. Dit is voor de eerste keer. En hoe vond u het? Ja, wel indrukwekkend en vermoeiend. En met 80 auto's in de baan was het veld goed gevuld. Zij streden met z'n allen om wie de meeste rondjes in 1 uur kon afleggen. En af en toe moest de race geneutraliseerd worden om de gestrande wagens weer op gang te helpen. Maar het crossen zelf zorgt voor flink wat adrenaline. De kick om even de gedachten helemaal weg te gooien, alle zorgen weggooien en lekker gas geven. U vindt het niet eng? Nee, helemaal niet. Helemaal niet. En hoewel het lijkt alsof de autosport weggelegd is voor de wat rijkere medemens, is niets minder waar bij de crosssport. Dat kan je zelfs te duur maken als je dat wil. Je kan een auto kopen ergens op de sloop. Je zorgt dat je alle papieren er vanaf hebt. En dan kan je ermee rijden, een beugeltje erin buigen. En dan kan je rijden. Wij doen het redelijk laag budget. En dan toch lekker nog mee kunnen hobbelen. Dat vind ik het leukste. De nachtcross was niet alleen voor de fun. Want deze race telt ook nog eens mee voor het kampioenschap van de ASUZ.